Ook dit jaar werd het Groet Maastrichts Dicté georganiseerd door de Maastrichtse Verkennersband en de Veldeke Kring Maastricht. Jong en oud deed een gooi naar de eretitel of deed voor spek en bonen mee. Als ze dat zouden doen, tussen ontlepen ze de druk. Als ze dat zouden doen. I love it when you read to me, and you can read me anything. Roelof, voorzitter van de taalcommissie. Wie is vanmiddag gegaan? Ja, prima. We hebben een heel leuk dicté metgemaakt. Lui waren echt leuk bezig ermee, ook met het naprogramma. Hoeveel heb je erbij metgedaan? Nou, in een maand of 70. Ik heb minder dan verleden jaar. Waarschijnlijk omdat het ook toch allemaal pas na de vastelavond is opgepakt. Het later is aangekondigd. Maar toch, 70 maanden, we zijn ontzettend content met tot zoveel zich weer hebben geamuseerd met de Maastrichter taal vanmorgen. En ook kindjes, die hebben metgedaan. Heel veel jonglui, ook bij de eerste, tweede en derde plaats. Veel jonglui erbij en daar zijn we toch altijd blij met. Maar wie weet van nu of dat de goeie Maastrichtse woorden wat gebruikt worden? Ja, natuurlijk zien er verschillende manieren voor. De Maastrichtse spelling is officieel vastgelegd in 1998 door de Maastrichtse gemeenteraad. Dat baseren we er ook op. Een ander punt hoe we ons aan vastpakken is de nieuwe Maastrichtse dictionaire uit 2004. We zijn zelf ook bezig als Veldeke Kring Maastricht met een ganse update te maken van de nieuwe Maastrichtse dictionaire die ook online beschikbaar zal komen. Dus ja, er zijn genoeg documenten waar men terecht kunt om te controleren of die woorden inderdaad wel zo geschreven worden, wie veel ze nu vanmiddag hebben geschreven. Wie heeft het dicté dit jaar geschreven? Het dicté is dit jaar geschreven door Louis van de Bongaard, uitwinnaar van het Maastrichts dicté. Een paar jaar terug heeft dat rechtje het Maastrichts dicté gewonnen. En we hebben hem dit jaar gevraagd of hij het dicté was schreef. En volgend jaar is hij zelfs aan de beurt. It's full of flowers and heart-shaped boxes and things we're all too young to know. But I love it when you give me things, and you ought to give me wedding rings, and Anne en Ellie, proficiat met de eerste plaats. Wie is het u bevallen? Nou, we doen eigenlijk al alle jaren met, hè, Anneke. En ik vond het, naar mijn idee, niet heel veel lastiger als andere jaren, maar er zaten van die hele kleine instekertjes in. En dat geldt ook voor u? Ja, ik vond het wel lastig. Ik vond er heel veel twijfelgevallen bij. Concert, consult, daar met een C, daar met een K. Er blijft toch, ja, de kind geen lijn trekken. Ja, ook de SJ, de ZJ, heb ik altijd wel fouten bij gemaakt. En, ja, wie carnaval, schrijft dan in één keer wel fout. Dan denk je dat kind toch niet met een E zien, maar dat is dus wel zo. Dat is dan fout. Dat is heel raar. Dus iedere keer van die dingen dat ze denkt van, nee, dat kan niet met een E, maar dat is dan toch. Ja. Kunt je nu de rest van Maastricht ook aanraaien om met te doen? Ja, absoluut. Ik vind dat de lui goed Maastrichts moeten schrijven. Ik vind dat wel belangrijk. Ja. En niet uit bijvoorbeeld, wat heel veel lui doen. En une maan, ja. Maar ik vind ook dat ik vind het een heel erg leuke activiteit en zeker de mogelijkheid om voor spek en boenen met te kunnen doen. Dat is toch ja, een uitnodiging eigenlijk om mee te doen gewoon volgend jaar. Dag meneer, jij hebt al met gedaan? Ik heb de eerste keer metgedaan dit jaar, ja. En nu is natuurlijk de vraag, wie voor fouten had je? Wat zat je? Wat deed ik er zelf? Nou ja, een fout of 50 denk ik. Precies, ja. Dat is dus 50 fouten, ja. Vond je het dus het was leuk om mee te doen inderdaad. Vond je het lastig? Ik vond het heel lastig, ja. Het is heel inconsequent. Soms worden Franse woorden gebruikt en soms worden ze van Maastrichts. Dus dat wordt nog een beetje onder de knie krijgen. En wie heb je de voorbereiding gedaan? Dictionaire onder mijn kussen, hè. En deed het geholpen of niet, denk je? Hij en dan wel en af en toe nee. Dus we hebben wel een belevenis om met te maken, met de kinderen doen, ja. Ik kan zeker weer meer doen volgend jaar. Goed zo. in fact that's where music comes from. Some of it's just transcendental. Some of it's just really dumb. But Roger, winnaar van 2012. Wat vond je van het dicté van dit jaar? Ik vond het lastig als verleden jaar. Ik heb zelf niet metgedaan. Ik had besloten van
als ik een keer gewonnen heb, dan check je met doet en dan ga ik met corrigeren, dat heb ik ook nu gedaan. Het was lastiger, want de eerste plaats vorig jaar had geloof ik 9 fouten. De eerste plaats dit jaar, een gedeelde eerste plaats, die hadden 15 fouten. Dat geeft al aan tot het lastiger is als het jaar ervoor. Hè. Wat zit hier als Veldelijke Kringen doen met een oude dictionair? Ik wil je zeggen, de oude dictionair, dat is de dictionair van Endepols. En die dictionair die door Veldelijke een jaar of 10 geleden is uitgebracht, dat is de nieuwe Maastrichtse dictionair. Sommige woorden zou je kunnen zeggen, zien die nu fout, zien die nu goed, dat is discutabel. Maar we gaan in ieder geval een bepaalde lijn doortrekken tot sommige woorden die hetzelfde zien, niet op de ene bladzijde zo geschreven worden en op een andere bladzijde weer anders geschreven worden, want dat gebeurt in een aantal gevallen wel. Dus dat zien fouten die moesten gewoon corrigeren. Want dat kunnen ze ook niet verkopen aan lui die aan een dicté mee doen. Dus op de ene bladzijde zegt ze, ja, daar schrijft ze het met een accent aigu en op een andere bladzijde ongeveer hetzelfde woord zonder, terwijl de uitspraak hetzelfde is. Dus daar zien we op dit moment mee bezig.